Ik wil dat dit huis een inspiratiebron wordt voor alle mensen in de wereld die de sociaaldemocratie een groot hart te dragen. Daar is deze winter geschikt voor, zo vindt Kloppenburg. Het is een plak dat Troels trouwens kreun in zijn gedichten. Doe scruten naar de derde. Dat wie een zwiere gong. De vreemde rook, het zuster. Dat van de blindenhong. Hier ben we in een kamer. Daar kun je nog zien dat er oude bedsteenlijn had. Maar ja, die ben wij hellen. Er is een soort kantoor van maken. Maar ik ben toch wel heel blij dat er zoveel originele ornamenten nog binnen. En dat de sfeer van die tijd in mijn beleving, tenminste zo voelde ik dat toen ik hier binnenkwam, dat de sfeer van die tijd nog heel aanwezig is in het huis. Onder andere aan deze keukentafel moeten de ideeën komen. Het huis moet een vrijtinkersplak worden voor elsenien die de wereld verbeteren wil. Ja, ik wil dat mensen hier op zoek gaan naar hun eigen kracht, in hun eigen dromen ziekje en van daaruit probeer je de wereld een beetje mooier te maken. In Stiens ben ze enthousiast. Yield is er alleen nog net. Voor oude organisaties, waaronder Monumentenzorg, had de gemeente Joutra deal vregen om financiële stiepen. Want het idee is goed, zo vinden ze. Dat zou je prachtig passen. En zonder dat ik in combinatie zie met om jou dit jaar is. De Tour werd toch Pieter Jelles een hoop gedichten oorskreunen had. En meer zaken die je speelt rondom de kerken.